We zijn hier in Uboxberg vanavond, in het multifunctionele centrum. En hier repeteert fanfare Sint-Cecilia, Uboxberg natuurlijk. En we zijn hier omdat ze het heel bijzonders hebben. Een heel bijzonder project, wat misschien ook voor andere verenigingen heel interessant is. Ja, zoveel verenigingen verkeren ook in het zwaar weer. We hebben de laatste jaren toch behoorlijk het ledenverloop gehad. Dus een jaar of 2 geleden zijn we nog met 45 spelende muzikanten, nu nog maar met 30. Vooral veel jeugdleden zijn de afgelopen tijd gestopt. Dus we hebben een serieus bezettingsprobleem. En hebben we in werkgroepen nagedacht, wie kunnen we nu eigenlijk ervoor zorgen dat we ook op de lange termijn een gezonde fanfare kunnen blijven houden. En een van die werkgroepen die had zich dan bezig gehouden met maatwerklidmaatschap. Dat betekent eigenlijk dat we voor ogen hebben om externe muzikanten te werven die ons bij concerten willen gaan helpen. Nou, het project heet maatwerklidmaatschap. Daar zijn we nu pas mee begonnen. Dat had enerzijds reden dat we toch wel het ledenverloop gehad hebben. Anderzijds merken ze ook dat de leden steeds meer activiteiten hebben en dat zich ook gewoon leden afmelden voor concerten. En mensen veel benaderd van, als ze niet bij de fanfare willen komen van Uboxberg. Dan hebben ze aanvankelijk wel interesse daarin en tonen ze ook van ik zou dat heel leuk vinden om de muziek op te pakken of nog bij een andere vereniging erbij te gaan. Maar dan vragen ze tevens, wat hield dat in? Nou ben ik bij die fanfare komen. De verplichting zeg maar. Ja, verplichting ja. En dan moet ik inderdaad ganz giedelijke opnemen wat dat allemaal inhoudt voor een verplichting. Vrijdagavond repetitie. Maar de huurt ook bij dat we af en toe het oud papier moeten ophalen. Dat wat ik verwacht werd, dat ze achter de bar hulps, dat ze contributies betalen en dan haken ze af. En zo hebben we een idee opgevat om maatwerklidmaatschap in te voeren. En dat wil zeggen dat we eigenlijk mensen het jaarprogramma van ons laten zien en vragen van, zou ze geïnteresseerd zijn om dingen uit dat jaarprogramma met ons te doen. Dat kan in straat optreden zie je, maar dat kan ook een concert zie je of een ander. Of het oud papier ophalen. Het oud papier ophalen, dat zou ook kennen. Misschien een idee om een lid wat nu een contributie betaalt, als die 2 of meerdere maatwerkleden binnenholen, dat die dan weer vrijgesteld? Ja, daar kun je natuurlijk over denken, over dat soort formules. Hè? Dus we hebben zeker ook de hulp van Jekeringen nodig. Jekeringen moet inderdaad in zijn netwerk gaan zoeken van muzikanten die zoiets zou willen doen. En misschien moeten we inderdaad ook wel een beloning tegenover stellen. Waarom niet? Ja, zeker. Wanneer vind je die activiteiten in plaats? Wie gaat je echt naar de mensen aan huis? Ja, we hebben een aantal mensen, we hebben een hele lijst gemaakt van mensen die we willen komen benaderen. Die werden eerst telefonisch benaderd. Dat hebben we nu gedaan met een aantal mensen. En dan proberen we een afspraak te krijgen van, kunnen we eens langskomen om daar over te kallen met dich. Wanneer is de volgende afspraak? De volgende afspraak is morgen vroeg. Mogen we daarbij zijn? Heel graag zelfs. Hoe gaan we daar heen? Naar Valkenburg. En daar hebben we een afspraak gemaakt in ieder geval met een mevrouw die interesse had om daar met ons eens over te praten. En misschien kunnen we die zover krijgen dat ze inderdaad maatwerklidmaatschap wil aardig bij ons. Wie wordt de repetitie gisteren nog? Ja, het was nog laat geworden, dus het is wel vroeg op vandaag. En, je bent wel nog toe geweest? Ja, ik ben wel nog toe geweest. Ja. Wij gaan nu op bezoek bij iemand die dan maatwerklid gaat worden waarschijnlijk. Ja, die in ieder geval gevraagd werd om dat te gaan worden, ja. Maar wat is uw functie in dit verhaal? Ik ben lid geweest van de commissie die dat plan had uitbedacht en of verder gaat uitrollen doen. Dat is dus de bedoeling daarvan. Dus degene waar we nu zo meteen aankloppen, is nog geen lid. Maar jij gaat vragen of er maatwerklid wil worden. Precies, maatwerklid. En maatwerklid wil zeggen dat het zijn geen leden van de fanfare, maar mensen die de fanfare bij concerten willen ondersteunen. Ja. Heb je ook een cadeautje bij je? Nee, dat hebben we niet aan gedaan. Niet? Nee, dat hebben we niet aan gedaan. Dus kijken of het gaat lukken. Ik mocht met hem gaan, hè? Jazeker. Ja, oké, dan laat maar gewoon. Goedemorgen. Dag Karen. Hier zijn we tegen. Goed. Dag Karen. Hallo. Hallo, hoi. Hallo. Wat gaat je bespreken zo meteen? Ja, de mogelijkheden van een maatwerklidmaatschap, hè? Ja, precies. En wat ik voor de vereniging kan betekenen, wat de vereniging voor mij kan betekenen. Wat kan de vereniging voor dich betekenen? Een stukje sociale activiteit, een stukje interactie, een stukje verbreding van mijn skills. Dus ja. Wat speelt ze?
Horen. Wie zeker is er al dat ze met gaan doen? Ik denk dat we daar dadelijk heel goed in gesprek over gaan. En dan komt er vanzelf een beslissing uit. Nou, wij gaan eens laten. Ik zou zeggen, ga ik fijn naar binnen. Tot koffie nemen gaan. Zeker. En dan ga ik ervan uit dat er weer een nieuw lid, een maatwerklid bij de fanfare van Uboxberg komt. Toch, Maurice? Dat zou mooi zijn, dat zou mooi zijn.